Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor video maken. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Jurgen Buijzen, 31 jaar, geboren en getogen in Aardenburg. En nu sinds 6 jaar videomaker. Oké, nou Ja. Klinkt goed. Daar gaan we het allemaal over hebben. Maar welke opleiding heb je zo gedaan? Je mag ook noemen die niet gelukt zijn. Hè? Want Dat heb ik al verteld, dat zijn er ook een paar. Ja? Nou, ik ben hier begonnen in Oostburg, op het Swing College natuurlijk. De HAVO daar afgerond. En vervolgens heel veel moeite gehad met een studie te vinden, omdat ik gewoon niet goed wist wat ik wilde doen. Ik wilde wel gaan studeren, want het studentenleven dat trok me natuurlijk wel. Maar dan ben ik eigenlijk eerst bedrijfseconomie gaan doen, wat het eigenlijk vrij direct niet ging worden. Dat voelde ik al, dat was niet... En wat was dat? Bedrijfseconomie in Breda was dat. Oké, dat is een HBO-opleiding, hè? Toch? Ja, klopt. Maar dat was je ding niet. Maar wel Breda misschien. Dat was misschien Breda wel leuk. was wel, dat was wel leuk, ja. Ja. Maar goed, daarna ben ik dan International Business and Languages gaan doen. Ook dat vond ik toch niet helemaal... En dat was ook in Breda? Dat was ook in Breda. En dan vervolgens ben ik in Tilburg midden- en kleinbedrijf gaan doen. Ook weer niet helemaal wat ik ervan had verwacht. Maar ja, eigenlijk een beetje terugkeren in het thema. Eigenlijk steeds een beetje dezelfde kant op die ik dacht op te moeten gaan. En het creatieve, daar dacht ik eigenlijk niet eens aan op dat moment. En toen ben ik eigenlijk International Event, Music and Entertainment Studies gaan doen. Evenementenmanagement is dat eigenlijk een beetje. En wat was dat? In Tilburg, Oh, op Tilburg de Fontis. En dat klikte eigenlijk direct. En wat ik bij die andere studies totaal niet had, dan was ik eigenlijk na een week of 2 eigenlijk al direct dat ik zoiets had van nee, dit gaat het me echt niet worden, hier ga ik niet gelukkig in worden. Dat had ik bij die dan wel. Misschien ook wel de urgentie er ook wel van, nu moet het ook maar eens iets worden. Maar dat was een creatievere opleiding eigenlijk. En daar kon ik veel meer mijn ei in kwijt, merkte ik eigenlijk al vrij snel. Ja. En daar ben ik in aanraking gekomen met mijn passie eigenlijk. Ja. En dan je eerste videotoestel, kun je dat een beetje beschrijven? Ja, dat is want dan moet je op een gegeven moment, denk ik, een merk moet je kiezen. Of ja, vertel. Nou, het was zo in jaar 3 hadden we eigenlijk het vak visuals en daarbij moesten we een documentaire maken. En ik had eigenlijk nog nooit met een camera gewerkt. Dus ga er maar aan staan, was de opdracht, doe het maar gewoon. En ik heb samen met een klasgenoot hebben we dan een camera van zijn vader daarvoor gebruikt. En we hadden het idee om een soort van een documentaire te maken over rust, over Zeeuws-Vlaanderen eigenlijk. Dat was het idee. En die andere persoon kwam ook uit Zeeuws-Vlaanderen? Nou, die kwam niet uit Zeeuws-Vlaanderen. Maar die vond het een goed idee om het daarover te doen, want die kwam ook uit de stad. En eigenlijk wilden we het contrast van de stad met de rust in Zeeuws-Vlaanderen zeg maar, in beeld brengen. Ah, ja. Dus, en daar is het eigenlijk bij mij bij begonnen. En toen heb ik eigenlijk voor mezelf een cameraatje aangeschaft. En wat voor merk was dat? Een Canon. En waarom een Canon dan? Of is dat... Ja, dat was op dat moment was eigenlijk spiegelreflexcamera's. Dat was eigenlijk vrij nieuw dat je daarmee kon filmen op dat moment. En wat is een spiegelreflexcamera? Het is eigenlijk een beetje vergelijkbaar met dit soort camera's. Ja. In deze zit dan geen spiegel, want het is dan weer al een wat nieuwere versie. Maar in een oudere zit dan nog een spiegel, die klappert eigenlijk op en neer. Net zoals bij een fotocamera, die klappert. Ja. Dat is een digitale camera. En die camera's die konden eigenlijk filmen. En dat was voor een redelijk goedkope prijs. Kon je dan in één keer in goede kwaliteit kon je video's maken. En zat daar nog een rolletje in toen? Nee, dat had geen rolletje in. Daar zaten kaartjes in. Dat waren gewoon SD-kaartjes waar je dan je filmpjes op maakte. Want even een vraag, hè, want ik weet dat niet precies meer. Wanneer zijn ze nou van rolletjes en filmdingen? Dat durf ik niet te zeggen. Ik heb het niet meegemaakt. Nee. Dus eigenlijk ben je al van de generatie, geen rolletjes, geen filmbanden, allemaal van die kaartjes eigenlijk. Ik heb nooit met rolletjes of banden gewerkt eigenlijk. Ik was eigenlijk net op het goede moment, of het goede moment, ik weet niet, misschien was het met rolletjes beter, maar in ieder geval op het moment van de digitalisering ben ik eigenlijk ingestapt op videogebied. En toen ben je afgestudeerd? Toen ben ik afgestudeerd. Ik heb dan een scriptie gedaan over videomarketing. En dat is ook een film dan? Nee, ik moest eigenlijk vanuit de opleiding onderzoek doen naar marketing op gebied van video. Want
ze vonden de opleiding videomaker was eigenlijk niet helemaal geschikt voor de opleiding zelf. Dat paste er niet helemaal bij om dat te doen, omdat het maar een klein onderdeel was van de opleiding. Maar om dan een scriptie te schrijven in onderzoek naar videomarketing, dat was dan wel oké. Maar dat kon ik dan bij een bedrijf doen, wat een video-editing bedrijf. Dus dan kon ik ondertussen mijn video-editing een beetje leren daar. Dus jij kunt de beeld schieten en je kunt ook editen? Ja, het is eigenlijk een beetje samen opgegroeid. Je hebt het allebei eigenlijk nodig, wil je een film kunnen maken. Je moet het ten eerste kunnen schieten. Maar vervolgens ook op de computer in allemaal stukjes achter elkaar weten te breien om er een filmpje van te maken. En heb je ook ergens stage gelopen? Ik heb dan stage gelopen bij een bedrijf in Dordrecht, waar eigenlijk een video-editing bedrijf was dat dan. En daar heb ik gewoon heel veel geleerd. En daarnaast op eigen initiatief op internet natuurlijk veel bijgeleerd. Tegenwoordig kan dat via internet. Of je kunt ook cursussen volgen, toch? Hè? Ja, maar op YouTube kan je alles vinden. Dus dat heb ik, Ja, maar goed, je eigen gemaakt en dan... En wanneer ben je dan weer teruggekomen naar West-Vlaanderen? Eigenlijk vrijwel direct na mijn studie ben ik teruggekomen. En welk jaar was dat dan? Goh, ik denk dat dat 2016 was. 2016, dus een jaar of 4, 5 ben je weer terug hier in... Ja, 5 jaar denk ik toch wel, ja. En nu heb je een eigen bedrijf? Nu heb ik een eigen bedrijf, Hoe heet het? Fresh Frame. En waarom? Nou ja, omdat eigenlijk een beetje gekoppeld aan de nieuwe techniek van de camera's. Dat het een beetje frissere video's waren. Dacht ik eigenlijk fresh. En frame is het kader waarin het gemaakt wordt. Dus ik dacht, nou ja, dan doen we dan maar fresh frame. Nou, als je dat zelf verzonnen hebt, helemaal goed. Ja. En zo is dat eigenlijk begonnen met het aanschaffen dan eerst van een camera. Dus dat had ik al gedaan tijdens mijn stage voor de hobby eigenlijk. Een beetje vakantiefilmpjes te maken. En dat werd eigenlijk steeds serieuzer. Er werd ik gevraagd door een paar restaurants om eens wat materiaal te schieten. En eigenlijk gaandeweg is dat eigenlijk dat is eigenlijk vanzelf gegaan eigenlijk, het bedrijf gestart. Ja, dat is mooi zo wat er is. Dan komt het naar je toe. Want zo heeft ook de gemeente Sluis jou een opdracht gegeven, hè? Dat klopt. Ja. En daar is een hele mooie film van. Ja. En die heb je toegestuurd. En die kun je ook op de website van de gemeente Sluis zien, hè? Ja, die zullen we er even naar kijken leuk. Nu? Nou, oké.
Nou, Fresh Frame kwam weer terug. Ja, Nou, proficiat met zo'n mooie film. dankjewel. Ja, het Zeg, is wel- maar hoe maak je die nou? Maak je dan eerst een storyboard van alle aspecten die ik nou gezien heb en Ja. ga je daarmee aan de slag? Of Ja. ja, vertel. Nou, in principe zijn we dus eerst eigenlijk naar de gemeente gaan met het idee van, zou het niet leuk zijn dat we een film kunnen Ook maken het van de initiatief, gemeente? Het initiatief kwam van een vriend van Bureau Brugge, die heeft een marketingbureau daarin. En ja, die vond het eigenlijk wel tijd worden voor een mooie promotiefilm van de streek. En die heeft mij daarvoor benaderd om dat te doen eigenlijk. En ja, ja dat wou ik echt heel raar doen natuurlijk. En dan hebben wij met de gemeente om de tafel gezeten van wat gaan we nou eigenlijk in beeld brengen van de gemeente. Wat is er belangrijk om te laten zien. Je moet natuurlijk een beetje gevarieerd laten zien dat het iedereen aanspreekt. En je mag niks vergeten. Nee. Dus daar hebben we eerst eigenlijk over nagedacht. Dan hebben we gekeken van wat zijn nou mooie locaties. Wie moeten we benaderen om eventueel mee te werken hieraan. En zo hebben we dat een beetje in kaart gebracht. En in totaal zijn we er denk ik wel bijna een jaar mee bezig geweest om het allemaal voor 3 minuten film, zoiets? Ja, ja, dat is niet altijd zo. Maar En is dan de eerste keer goed of moet je dan even wat voorbeelden Nou, geven? we waren wel de eerste keer dat we de video lieten zien op de gemeente voor de burgemeester en de communicatieafdeling. Was natuurlijk wel even spannend. Wat zouden we ervan vinden? We zijn er een jaar aan bezig geweest. Maar ze waren eigenlijk direct enthousiast. Dus echt, ze hebben hem denk ik wel 10 keer bekeken toen. En uiteindelijk moesten we, ik geloof nog 2 beelden eraan toevoegen. En dat was het. Dus ja. Dus ik weet nog, de watertoren van Oostburg moest er nog in. En nog een beetje landbouw meer. Dus ja. Ja, want uiteindelijk zag je alle aspecten. Maar even een vraag terug. Je maakt echt ook een storyboard dan? Dat je zegt ja. En we denken ook na hoe gaan we bepaalde scènes in elkaar laten overlopen, dat het een beetje logisch gevolg heeft. Het idee hierachter was ook een beetje van 's ochtends tot 's avonds als het ware, dat het een beetje door elkaar hing. Een beetje een dag door Zeeuws-Vlaanderen is eigenlijk. En dan denken we, hoe kunnen we die overgangen van bepaalde scènes eigenlijk mooi maken, dat het in elkaar overvloeit eigenlijk. Ja. Soms moet het ook een beetje toevallig zo vallen en soms denk je erover na. Maar bij heel veel beelden is het eigenlijk ook dat ik mijn camera bij had en gewoon ergens naartoe ben gegaan en kijk maar of er iets van te filmen valt. En in één keer ben je op het strand en dan zie je iemand naar paarden lopen en denk je, dat moet ik even vragen of ze dat op beeld willen hebben, dat ik dat mag filmen. En zo zijn er een aantal toevalligheden die je dan natuurlijk filmt. Ja. Maar die 3 minuten film die we nou gezien hebben, waar word je dan uitgesneden? Uit hoeveel film heb je dan beschikbaar? Is dat een... Ik denk dat het 1 uur of 40 is. Denk ik. Maar dat is dan de kunst van het weglaten, dat valt niet mee. Nee, ik had ook een film kunnen maken van 1 uur, bij wijze van spreken. Ja. Maar dat is heel lastig. Ja, maar kun je dat zelf? Want ik zou dat niet kunnen, denk ik. Nee, dat is iets wat ik wel zelf moet kunnen natuurlijk. Ja. Maar dat is wel heel moeilijk. Ja, om uiteindelijk ook bij beelden waarvan je zegt, het is heel mooi, maar het past er gewoon niet tussen. Om dat dan weg te moeten gooien, dat doet soms wel eens pijn. Maar om de video zeg maar, zo goed mogelijk te maken, is het wel nodig soms. Dus die camera, je hebt er alleen laten zien. Maar welke apparatuur heb je nou nog meer nodig om zo'n film te maken? Nou ja, ik ben dus eigenlijk begonnen met zo'n soort camera. Eigenlijk, ook weer een Canon, zie ik, Ja, hier heb ik heel veel van de beelden mee gemaakt. Vervolgens heb ik eigenlijk deze camera aangeschaft. Dit is al wat een serieuzere camera. Ook weer een Canon natuurlijk. De reden dat ik eigenlijk elke keer voor Canon kies is omdat het, als je eenmaal voor Canon gaat, dan is dat ook de vatting van de camera is ook Canon. Dus alle lenzen die je koopt, passen daarop. Als ik nou zou overstappen van merk, dan zou ik al mijn lenzen niet meer kunnen gebruiken. En door de jaren heen spaar je wel lenzen. Dus ja, dat zou dan allemaal verkocht moeten worden. Maar ik even vragen, want jij zit er net als dat je in een sportschool zit. Hè? Wat weegt zo'n ding nou? Nou, je mag hem wel eens wegen. Ja, ik denk dat het 1 kilo of 3 zal zijn, 2. En dan loop je dus af en toe uren achter elkaar. Heb je dan geen RGZ-arm? Nee, nog niet. Kom wel een keer wat stijf in bed uit de volgende dag. Toch wel? Ja, maar dat went op zich wel. En ik kan natuurlijk ook af en toe keer neerzetten. Hè. Maar dat snap ik. Maar het is redelijk gewicht. En zeker als ik het in combinatie met deze film,
Dan loop je eigenlijk een hele dag op deze manier Ja. met een camera op de stabilisator zeg maar rond. Want dat is eigenlijk een stabilisator waarop de camera eigenlijk stabiel blijft. En ja, dat is een beetje vergelijkbaar met Maar heb je dan iedere dag naar de zo'n sportschool. beugel met van die Nee, ja, daar kan je voor kiezen, dat klopt. Ja. Maar ik vind het ook handig om de camera even snel eraf te halen en dan weer op een statief te zetten en of van lens te wisselen. En dan heb je zo'n, ik voel me dan een beetje gevangen in zo'n pak als het ware. Dan mis je die vrijheid een beetje. Ja, en dan de drone natuurlijk, hè? Ja, naast de camera's hebben we natuurlijk de drones hier staan. Dit is denk ik wel een beetje een bekendere soort om te zien. Hiermee, met dit soort drones ben ik eigenlijk begonnen. Oh. En 5 jaar geleden eigenlijk al vrij snel begonnen met het filmen met drones. Omdat ik toch zag van, daar kan je mee onderscheiden. En dat is echt iets unieks. Beelden vanuit de lucht, dat blijft altijd speciaal. En dat geeft zo'n extra meerwaarde aan je video's. Ja. Dus daar ben ik eigenlijk direct mee begonnen. En dat is wel grappig om te zeggen. De eerste drone die ik had, die ging ik gelijk aan mijn oma laten zien. Maar daar was ik natuurlijk best wel trots op dat ik die bij elkaar had gespaard. Dus ik zeg tegen mijn oma, kom, we gaan eens een stukje vliegen. Dan gaan we het huis eens bekijken vanuit de lucht. Dus ik liet hem opstijgen. Ik vlieg naar achter, klets tegen een boom aan. En gelijk, dat was mijn eerste drone. Zo, een drone die niet in vervulling ging. Nee. Dus maar dat was wel een goed leermoment. Want dan leg je de volgende keer wel iets beter op. Net als bij autorijden, je moet constant alles in de gaten houden. Hè? Ja, dus eigenlijk met dit soort drones ben ik dan begonnen. En toen kwam deze drone eigenlijk op de markt. En ja, dit is eigenlijk, vind ik, de meest ideale drone voor het werk wat ik doe. Ten eerste omdat het klein is. Je kan het echt opklappen. Je stopt het in je rugzak. Qua gewicht is het ook prima te doen. En wat ik bij drones ook vaak vind is dat het een beetje discreet moet gebeuren. Ja. Want heel vaak heb je die drones, dat is toch een beetje een irritant geluid. Die maken lawaai. Ja. En die niet? Ja, nou minder irritant ook. Ja. En om in ieder geval een beetje discreet zeg maar, te filmen, vind ik het toch fijn dat het een beetje kleinere drone is. Want ja, je zit toch vaak in mensen hun privé snel. Hè? Dus daar moet altijd wel een beetje op gelet worden. En wat is nou het bereik? Hoe hoog vliegt zo'n ding dan? Nou, deze kan in principe 800 meter hoog. Zo hoog? Maar dat is natuurlijk niet toegestaan in Nederland. Nee. Dus de maximale hoogte wat deze mag vliegen is 120 meter. Oh ja. En dat is vaak hoog genoeg. Ja, dan heb je al een heel mooi overzicht natuurlijk. En ja. En wat kost zo'n ding nou? Deze is met de controller die daar zo ligt, is die, ik geloof iets van 1400 euro, 1500 euro, ja, zoiets, ja. Dus ja, dat is natuurlijk best wel wat geld, maar het is het wel echt waard. Hè? Vroeger moest je met een helikopter dat soort beelden maken, dan was je denk ik per opname al kwijt. Ja, want ik ken een fotograaf, die heeft in 2005 heeft hij een foto gemaakt van Hulst, de Hilde Wallen. Ja. En dan heeft hij een vliegtuig gehuurd van vliegveld in Midden-Zeeland. Ja. Dat kostte 1500 euro toen. Nou, moet je zien. Ja. Dat is gewoon een drone. Hè? Ja, dat is wel ontwikkeld. Ja. Maar behalve de gemeente Sluis heb je ook nog andere opdrachten gedaan? Ja. Zullen we naar het volgende filmpje gaan kijken? Ja. En wat is het volgende filmpje? Het volgende filmpje is eigenlijk van een restaurant. Ja. Zo hebben we er natuurlijk een heleboel. En ook een heleboel mooie restaurants. Dus deze is van Spetters in Breskes eigenlijk. Die hadden mij de opdracht gegeven om een mooie bedrijfsfilm te maken die ze konden gebruiken. Dus laten we genieten. Goed. Ja.
dan weer spetters. Ja. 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 Vertel, hoe ben je aan die opdracht gekomen? Je vertelt al van de restaurant en ja, hoe heb je dat toen gedaan? Nou, de eigenaar van dit restaurant ken ik wel redelijk. Dus die had ook wel wat werk van mij gezien en die zei van, nou, zou je dat ook eens bij ons willen komen doen misschien? Dus we zijn samen eigenlijk gaan nadenken over wat willen we dan in beeld brengen. En het achterliggende idee van deze film was eigenlijk de elementen. Het spelen met elementen als kok is natuurlijk iets waar je heel veel doet. Vuur, water, aarde en wind. Dus die elementen hebben we eigenlijk een beetje geprobeerd in beeld te brengen, subtiel. Dat moet niet helemaal te letterlijk zijn, maar gewoon op een leuke manier eigenlijk een beetje in beeld gebracht. En ja, dat hebben we op deze manier eigenlijk gedaan. Ja, ja. En die klant was ook direct tevreden? Of was er nog iets bij van, je moet dat gerecht nog eventjes... Nee, die was eigenlijk, dat was een makkelijke klant. Ja. Echt waar? ja. Bij de meeste is het versie 3, 4, 5, 6, 7, maar bij deze was het gewoon versie 1, volgens mij. Dus ja, die was gelijk tevreden. En ik ook. Dus, was, Maar is dat ook je specialiteit nou met restaurants werken? Of? Nou, niet zozeer hoor. Met restaurants is eigenlijk niet echt mijn specialisatie. Wat ik eigenlijk voornamelijk doe is bedrijfsvideo's. Ah, ja. Heel veel bedrijven willen zichzelf natuurlijk profileren. En zeker nu met corona zit het er vaak niet in om bepaalde dingen te organiseren. En dan willen ze dat online eigenlijk laten zien aan klanten wat ze in huis hebben. Ja. Dus daar word ik eigenlijk veel voor gevraagd om bedrijfsprocessen in beeld te brengen. En voorheen ook evenementen. Oh ja, maar daarvan is nou weggevallen. En dat is nou allemaal weg. Ja, helaas. Maar je hebt het druk genoeg nou? Nu is het gelukkig wel weer druk genoeg. Ja, bedrijven die weer gaan kloppen en zo. Ja, het is zelfs drukker dan voorheen door de corona zelfs, kan ik wel zeggen. Ja, want dat hoor ik van velen. Ja. Dat ze nou mensen zich toch weer willen profileren. Ja. Digitaal of met de websites of met Facebook. Ja. Want Hydrovision heb je ook een mooie opdracht van gekregen. Klopt, ja. Dat is inmiddels alweer een tijdje terug. Maar dat was een prachtig project was er van Hydrovision eigenlijk gekregen vanuit... Ik geloof vanuit Azië ergens moesten zij ervoor zorgen dat er heel snel iets geblust kon worden, mocht dat ontploffen. En daar hadden zij een product voor ontwikkeld. En eigenlijk het proces van die ontwikkeling en het bouwen en het afleveren, dat wilden ze eigenlijk wel eens in beeld hebben, omdat het toch al een speciaal project was. Dus daar mocht ik aan meewerken. Zullen we eens even naar de spectaculaire gaan kijken? Ja, goed. Nou, dat was echt spectaculair. Ja. Maar dankzij zo'n drone
heb je die spuiters kunnen filmen met die regenboog. Ja, dat is iets, daar kan je vanaf de grond eigenlijk niet echt in beeld brengen hoe gigantisch dat is. En dat is dankzij zo'n drone natuurlijk perfect in beeld te brengen. Ja, maar dat is mooi, hè, bij bedrijven hier uit de buurt kunnen filmen, want eigenlijk weet ik soms niet eens wat er hier allemaal in de buurt voor bedrijven zitten. En doordat je dit werk doet, kom je natuurlijk bij een heleboel bedrijven binnen. Ja. En dan sta je er toch wel van te kijken wat er hier allemaal gedaan wordt. Dat is ongekend wat er in Zeeuw-Vlaanderen, West-Zeeuw-Vlaanderen aan technologie zit, aan culinair, aan... het is ongelooflijk. En ik denk, want mijn kinderen hebben dan ook onderwijskunde op het Reinhard College, voor Ruud Jansenius, dat die basis toch gelegd is van, joh, je moet ondernemen, je moet toch... Ja, dat zit erin. Hè? En dat zit in die bedrijven ook. Ja. En het is wel zo, dat vind ik, als Brabant, Zeeuw-Vlaanderen zijn een beetje timide. Hè? Ja, dat herken ik wel. Ja, dat herken jij ook, maar het zijn allemaal mooie dingen. Ja. Want, we hebben natuurlijk ook nog een filmpje, dat duurt maar 15 seconden. Ja, dat is iets recenter, ja. Dat klopt. Iets recenter, vertel. Nou ja, sinds vorig jaar heb ik dan eigenlijk een kantoor met een studio. En binnen die studio kan ik natuurlijk weer andere soorten opdrachtjes aannemen. Dus eigenlijk nu productvideo's is iets wat ik nu ook daarnaast doe. En daar hebben we nu een voorbeeld eigenlijk van de laatste die ik eigenlijk heb gemaakt voor Blend Brothers. Dat zijn twee vrienden van me, die hebben een cateringbedrijf en die doen ook homecooking, die productontwikkeling doen ze, van alles. En daar mocht ik een reclame voor maken. Dus dat was wel een keer leuk om dat te doen. Zullen we gaan kijken? Ja. Nou, 15 seconden. The new crispy chicken croquette by Blend Brothers. Super creamy, super crispy. Now available at your wholesale or supermarket. Nou, ik kook altijd kip, zag ik voorbij. Hoe doe je dit nou, joh? Want, ja, dat is weer iets heel anders dan, hè? Dan ik hoorde net de cameraman achter mij zeggen, helemaal vet. Ja, nou ja, dat moeten we hebben, hè? Ja. Dat zo, vertel, hoe doe je dat dan? Ja, dit is eigenlijk met extreme slow motion hebben we dit voor elkaar gekregen, anders gaat dat gewoon niet. Dus dat hebben we dan weer met deze camera gedaan. Die kan dan weer veel meer frames per seconde opnemen dan die andere camera's. En op die manier krijg je natuurlijk dat die kroket in de lucht gegooid wordt. Dat hebben we met een stuk plastic gedaan waar die kroket dan op ligt. Met wat van die krokante dingen van Kellogg's. En dan gooi je het zo in de lucht. Oh, en dan film je dat? Met de camera zo tussen je borst en je ding in. En dat hebben we al een keer of 20 gedaan, hoor. Ja, voordat we een keer een goeie hadden, want ze vlogen alle kanten op, die kroketten. Maar deze die bleef mooi in beeld. Ja. Dus eigenlijk wat je doet is visueel vangen met je camera's wat de klant wil. Ja, en een soort verhaal vertellen uiteindelijk. Hè? Dat je meegenomen wordt als kijker en in die film wordt getrokken. En dat het boeit. Hè? Ja, tot slot, Jurgen, hoe kunnen ze jou bereiken? Want je hebt natuurlijk ook een website, Facebook, e-mail, vertel. Ja, via de website www.freshframe.nl is denk ik de makkelijkste weg. En via Facebook, Freshframe natuurlijk ook. Dus op die manier, ja. Nou, heel veel succes en dank voor je tijd. En dan ga ik nu de kijkers bedanken. Ja. Nou, beste kijkers, dit was weer een verse kijk op de frames in West-Vlaanderen. Ik vond het gewoon geweldig om dit interview te mogen doen. Ik hoop dat jullie ook genoten hebben. Nou, wij hebben in ieder geval echt genoten en absoluut. We zijn alle twee weer wel wijzer geworden, ja, toch? zeker weten. Nou, dankjewel nogmaals. Heel bedankt. En proost, hè? Ja, proost.